Nou, dat is mijn garage, die ik toen vroeger lid was, die hebben we gekregen. Wat bij ouders geworden. Dit ben ik gewoon, van vroeger. Dit is net een pracht. Hier kijk als kwantjes. Staar gaan komen dat gebod. Staar gaan. Nou, en dan krijg je zulke gevallen dat al je spulje rondom is. Ja, want wat voor gebod had je hier al hier? Nou, ik had het gebed van uw heid ik nog. Het gebed? Ja, dat had ik, dat gebed. Doe je die wel eens even in? Nou, ik ken me niet in, want ik had zelf nog een aardig vers gebed. Dus hij had zijn gebed, je weet al ik weet. Nou, dat is dat gebed. Ik wilde nog vierkens tussen mij dat het zo wat klappert. Ja, dat liep het je wat wel mooi. Ja, het liep me mooi. Dan dacht ik dan wat vierkens, moet ik eens even zien hoe ik het hammer. En Maar waarom bewaarde je dat? nou, dat is toch uniek. Wie had nog je heidsens gebed? Daar is dan net iemand die dat had. Nou, en dit wie ik vroeger zelf. Ik ga naar een eigen gebed. Dat is door dit beste dingetje kwam. En dan kwamen we thuis van de tandarts en dan kregen we dat ding weer strak in. En dan, Dus dat mag bewaren blijven? ja, dat bloed bewaren. Dus. Nou, dat is de kapperstoel van uw heid. Dit is de kapperstoel. Dit wie mijn heid. Toen we er denk ik 90 hier. Er zit er van diezelfde spiegel hier. Nou. En dan moesten wij vroeger inshapen. Dus je huid wie kapper? U heid wie kapper. En jou zelfs ook? Nee, ik ben zelf elektricien. Dus sta ben je een beetje op ziek naar de verlenen tijd? Ja, of nou, ik weet niet dat het verleden tijd is. Nou ja, dat hebben we mij maar al jaren doen. Nou ja, we wisten het hoor. Zo zijn we opgegroeid. We zijn hier heel mooi opgegroeid in Bakkervingen. Maar ja, het is al sneller, hè? Met al snel. Je maakt alles via internet. Ah, en dat vind ik wel mooi, hè? Internet vind ik wel mooi. Maar ik vind dit eigenlijk, het is wat rustiger al, ja. Nou, dan kan je mooi wat zitten en wat omknoeien en pielen. Dit is een dwaske, dat zit hierin van binnen Annema. Dat wie mijn Beppe haar heid. En daar had ze toen hier, toen die overleden is, had ze dat hier uitknipt. Dat dienen ze vroeger wel meer. Dan bewaren ze dat. Dan dienen ze dan aandenken. En wat zou jou ermee? Nou, dat bewaar ik. Dat bewaar ik. Dat is toch wel mooi. Dus voor alle derde mensen. Ik doe net van oren derde meesten. Alleen nog uit de familie. Ja, voor maar een stuk van nou ja. En nou, ook eigenlijk. Want wie had die grafsteen ik nog? Van deze Ja, dingen? die ben er ik nog. Oh, En die ook nog eens niet tussen de tuin. dat wordt je wat spannend bij jou. Ja, ja. Want joh, ik wil eigenlijk ik wil in de tuin beroemd worden, maar dat mij net. Want je moet al je aan regels voldoen, dat ben ik wel dwars in. Maar wat vindt de vrouw ervan dat jou aan zijn grafsteen in de tuin gaan willen? Die vindt het wel mooi, die houdt er wel van. Ja? Ja, best wel. Ik wil me eerst houden een tafel. Mooi in de tuin en dan kunnen we er mooi bij zitten, een tafel. Een patatje Een bij patatje erbij bakken en dan de tafel erbij. Nou, maar die zet ik nog wel eens mooi. Zo. Knap ze mooi op. Want oors is in de vernietiging. En dat mag je bewaren. Nou zijn we zien al er. Dit is de ijsing. Ja, ik vroeg van mijn hem gekregen. Nou, die zijn er allebei niet meer en ik ga hem nog wel.